een hondje bezig. Hallo! En de krotten voor de pertjes? Oh nee, volgens mij heeft het de hoeve gedaan. Ah. Dus de pertjes hebben al een man. Wat bleef? Wat uit het pin? Wat uit het pin? Nog nergens. Nou, nog nergens. Nou, dan zal ik maar niet te doen bijkomen, want dan duidt het misschien wel pin. Hoe? Ziet je zonder kwaai, hè? Nog niet. Nog niet. Nog niet. Moet ik ook een hand geven? Ja, goed. Ja? Wacht, doe ik dat al? Nee, ik heb overal aangezeten. Kent je het programma Onderweg van Alain? Kijk je wel eens televisie? Nee, heel zelden. Oh, heel zelden. Nou, we zoeken ook hier bezig. Je ziet de wijavond zetten voor de pertjes. Ja, ze zijn door de draad gegaan. Als ze zien door een rood gegaan. Ja. Ja, ik ben al 3 dagen om er niet in de draad te wachten. En dan zie je die schaaf sturen. Maar deze is niet, die groene is niks meer weer. Die is kapot. Deze vergelijk. Nee, deze. Oké. Maar dat is geen draad waar spanning op stiert. Oh, Nou niet. oké. Nou niet. Ja, ik kan er wel tegen, maar ik vind het wel eens af en toe fijn als mensen dat ook doen. Maar dat is niet door iemand kapot gemaakt of zo, dat je denkt van... Nee, die hebben in een draad gehangen en dan sleurt hij een draad door die pupjes op. En dan beschadigen die, hier zit zo'n ijzerdraadje in. Kijk. En dan gaat het kapot Ja, en dan is het einde oefening. Ja, want dan heeft er geen functie meer. Nee. Hey, heb ik dat nog goed gezien door die eimers? Heb je de pertjes al de hoeven gedaan of zo? Ik heb gevoerd, want die hadden dan de derm. Oh. Oh, maar wat zit er in die grote eimer dan? Dat is rotzooi. Oh, rotzooi. Afstand van de bieten, wat, Oh, toch? die zien eigenlijk over tijd en dan weer die slap. En dan zien die eigenlijk niks voor, want dan gaan ze... Oh, dus die moet je juist niet Die gaan weg in de groene bak, weg, of zo, hetzelfde. Nee, dacht- die krijgen ze niet meer. Ik dacht dat je misschien de hoeven gedaan had van de... Nee. Dan zie je niet goed zijn als ze helemaal vol is van de hoeven. Hey, Ja, vertel. daar zwarte er veel mee op. Je Fries? Ja, want er is een beetje... Ja, hoe komen mensen her, ja? Dat is een peert met een hernia. Nee, wie komen mensen her, ja? Wie krijgen die her, ja? Te lang te zwaar werk gedaan. Ze kennen hem ook zomaar. Maar dat is gewoon de bouw van het peert en dat is niet meer de jongste. Is er 30. Wow. Dat is extreem oud voor een peert, of niet? Ja, we zien allemaal peert van 30. Heb je een soort van rusthoes voor peert? In Pruisen zeggen je hebt op zonnebranden. Nou, dat zijn allemaal peert die dan eigenlijk weg moeten dan en die niet doen en dan komen die ene toe, kent ze nog gebroken. Nou ja, ik pak eigenlijk geen peert met gebreken waar ik de vierste ganzen iedere dag mee moet hebben. Daar kan ik niks mee, dat kost me precies allemaal. Ja. Maar dat zie ik een beetje ook gewoon wel. Maar dat wil wel zeggen dat je een hert voor peert hebt. Ik heb nog 2 voren lopen, dat is zo'n ding, maar ik heb er een gehad van 42. Oh. Maar ja, goed. Die zien eigenlijk voor het oog niet meer uit. Die wil niet met meer. Nee, die wil niet meer, maar die zien voor het oog niet meer uit. Ja, en dan krijgen ze dan dierenbescherming op die lek. Want toen hebben ze deze ook, die waren zo mager. Maar ik kreeg er niet bijgevoerd. Dat is net als alle mensen. Gooi er een jas op en blijft hangen. Ja. Die zijn mager. Ik kreeg er niet meer bijgevoerd. Maar die kregen er een dag wel 1,5 kilo. Wie kent je merken aan die pertjes dat ze het naar de zin hebben? Hè? Dat ze naar me toe komen. Nou, ik hoef als die zeggen die mensen niet, want daar achteraan, die hebben ze de bus nog niet gezien, dan stond alleen in de hoek te kijken. Wie lang heb je al iets met peert?
50 jaar. Van de boerderij afkomstig? Ik ben... Nee? Nee. En wie is dat dan? Mijn vader was hij en denkt, nou gewoon een hobby, een paard hebben. En dan kreeg ze daar een beetje mee, dingen mee en dan, ja. Ja, god. Ja, dus toen zei ik, het is een uit de hand gelopen hobby. En aangezien ik 2 kinderen kwijt ben, dus zit het er nog in. Hoeveel kinderen had je? 2 dood. Einde week dood en einde week geboorte. Oh, dan heb je ze wel heel vroeg af moeten geven. En bij de tweede hebben we laat getrouwd. We hebben bij Noor moeten denken, omdat mijn vrouw op leeftijd was. En dan ga je het dan, en dan is ze nog 15 maanden zijn voedzie. Begint ze eigenlijk lol aan te krijgen. Aan die kinderen. En dan Ja, weet je, doe het. komt ze 's morgens, komt ze in het Nou, dat is overdag gebeurd. middagslaapje of zo. Ja. Of, en nimmer wakker geworden. Nee, maar wakker geworden. Hebben ze nog wel geprobeerd te reanimeren, maar dat ging niet meer. En als het dan, zie je gewoon, wat zou er van euro zijn gebleven. Mhm. Misschien is het eigenlijk wel niet juist, maar wel het beste. Wie lang is dat geleden? 32 jaar. En bij de eerste, dat was zo'n, zeg maar, van 73. Ja. En ik zal zo zeggen, ik ben eigenlijk van mijn eerste vrouw afgegaan omdat. Want een vrouw heeft een 9 maanden bij zich, die heeft dan een baan mee. Voor die is dat nog niks. Dat zit wat, die huurt wat, de zuus wat, maar dat is het. En dan begrijpt ze die niet. Kijk, en nou is het bij de tweede keer gebeurd. En misschien dat ik het met de eerste keer niet mee had, had het nou de tweede keer ook gebeurd. Maar doordat ze dat, ja, om een plaats kan krijgen en dat ze dat meegemaakt had, zei ze van, ja, die vrouw heeft al 9 maanden zoiets gehad. Dat was echt eigenlijk, ja, weinig van dingen had. Maar goed, dat is, dat moet zijn plaats krijgen. En dat duurt nog pijn. Ja. En dan zit nou de zorg toch in. Hebben we verder niks meer. Ziet je nog wel samen met die... Jawel, Ja? dat hebben we ook moeten vechten, joh. Want die heeft een slechte dag, heb ik een slechte dag. Dan hebben we allebei een slechte dag. Ja, en dan begint het hè. Dan begint het jammer. Maar hij heeft ook dat een plaats gekregen. Dat moet wel. Ja. Anders wist ze er over je heen. Er zijn er heel veel die van heen hebben, gewoon dan als het zoiets is. Ja. En de eerste is eigenlijk gebeurd, daar heb ik gewoon niet het begrip van gehad wat die vrouw in mij en wat die vrouw in principe heeft meegemaakt. Maar heb je wel eens gedacht van... waar heb ik dat aan verdiend? Om 2 kinderen te krijgen met 2 verschillende vrouwen en allebei die kinderen kwijt te Het raken. is zo, we hebben vroeger geleerd naar de kerk te gaan. Ja. Dus die was voor mij al afgedaan. Dus daar geloof ik ook niet meer in. En ik geloof ook niet in de kerk, ik geloof ook niet in het geloof. En dat er wat is, dat geloof ik wel, maar niet dit. Want dat kan niet zomaar. Nee. Dat kan niet zomaar. Er is iets, maar niet wat zoals wies gemaakt hebben. Ja. Want zijn we gehad, ze hebben er niet een hoop wies gemaakt. Want wat zei pastoor dan? Er zien beproevingen in een mensenleven die ze ken moest me wel, doorstaan. Die heeft die beproevingen niet meegemaakt. Hij zit op een vrouw te praten en wie, ja, ze weten wel wie het roet zuigt. Nee, ik bedoel maar. Het is niks tenminste van de pastoor, maar ja goed, die hebben dat geluid. Nou goed, die hebben dat ook geleerd. Dus ik val de mensen in mijn geluid niet aan, maar dan denk ik, hoe ze mij niet. Want vroeger was er bij ons neven, die hadden er 11. En daar stond de pastoor er zo, dan moet er allemaal in komen, dan moet je maar een spruimkespap voeren. Weet je wel, zo ging dat dan. Dan wordt er mij mee gelachen. Maar goed. En hij hoort wel mee uit de pot, hè? Ja, als er op werkgeslagen wordt, kreeg hij het beste van de pot, want dan moest hij een proef krijgen. Dat was vroeger moeder. En een bal. Ja, dan moest ze dik om. Dus nou dat van ook gehuurd te hebben, snap ik alleen maar beter dat dat ook kinderen voor zien.
Zo kan je het beschouwen. Het is familie. Zo moet je het zeggen. Het is familie. Ja. Heb je nooit het gevoel dat je ook moet verdedigen ten opzichte van mensen die hier langs wandelen of fietsen, die misschien denken dat je de peert niet goed verzorgt, omdat ze alt zien en wat gebreken vertonen? Ik ben er zo mee klaar. Dan vraag ik altijd, heb je verstand van peert? Nee, ik zeg, daar moet je niet over praten. Zeggen de mensen, praat erover verstand, ze praten niet zo, die vragen is zo. Ja, ze zien wel een beetje, ja, gewoon kijk net wie ze neemt. Ja, maar we mogen ook vragen wie oud te zien. Kijk, als ik een peert zie, dan denk ik, oh, dat zal niet maar de jongste zien. En dan vraag ik gewoon wie oud is. Kijk, als het rennen van 2 jaar is en ze zijn zo goed, dan denk ik van, ja, dat kan beter. Maar zo kan ik niet zeggen van, wie wil wel zeggen, is verzorging slecht.